nee. Die gaan van de beveiliging op een kastje zetten van Ilda. Dan mag de magneetje aanhouden en dan gaan de laden in, zeg maar. Maar nou ben ik het magneetje kwijt. Zit erin, Ilda? Verheid hier. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het feestweekend zit er weer op, maar dan ga je aardig wat rommel, want ik ging net zo vol in de hoes dienen. Want we gingen vanzelfs naast het dorpsfeest ook nog 2 bruloften in de theatertuin. Dus ik ben van hot naar hervleen. Ik heb hem vreed wel mijn op de versierde wijn, de mannes. Wie mijn zaken, Ilda, Jelke als foute golfers op de golfkarren. Nou, ik ben heel blij dat we dat toch nog even dien hebben. Ja, ik zeg, ik hoef volle wel wat zaken erin hier, dus... Nou, die meisjes begonnen de trouwerij al, dus ben ik naar de theatertuin gegaan. Wij echt een schitterende trouwdag gewoon. Het was echt heel heet. Meisjes had super te heet. Maar die jongens zit nog mooi in kwarte mouw, dus ja, dat was echt tiergeslagen. Zaken Ilde had toen bij Afina slipt. Dat was hartstikke mooi gaan. De ormannen hebben hun weer ophellen en hebben alles in het theatertuin weer opred van de tweede trouwerij. Toen ben we tussen terug, ben ik heel even nog naar het feestterrein geweest, want het wie matinee. Dat wie echt wel heel mooi, want het wie wederom schitterend. Waar iets minder heat dan die dag ervoor, dus super wel lekker. Maar ik wil je hem toch even wat foto's zien. Ik wie weer als Bunny. Jelke hier er net zo volle nog in. Dat snap ik wel, dit gewaad. Dus die zei, ik vind wel ballen. Die is gewoon lekker als hem zelf ging. Zaken hoe ik heel graag verklaard. En nou voel ik op zolder nog een heel mooi setje 11 pakjes. En die hier kunnen onder. Dus dan wil ik je hem toch even zien, hè? Dus ik zal even wat foto's erbij pakken. Nou, zo zeggen ze eruit. Die van Ildo weer nog een beetje te grut, dus daar ga ik even een soort zwart tuturakje in die. Dat leek wel heel mooi. Nou, en Zaken en Jelke en Ildo hadden nog even muntjes erin gegooid. Hier een aardig wat punten, dus hier een goede uitzicht. Dat is TSR, knabbel en dabbel. Ik zei het tegen Jelke, ik wil in ieder geval dat, nou vooral Zaken, van Ildo is nog een beetje oors, maar dat hij wel het idee had van, hé, ik ben echt... Ik had het dorpsfeest wel mij maken, zeg maar. Die komt nou toch op een leeftijd dat ze er op squallen ik haar. En al met al had ik van beide wel genoten. Het is jou het heitendij. En ik moest Zaken zien heitendij cadeautje van squal nog even inpakken. Daar kreeg ik die in. Voor heid van Zaken en Ilda. Dus als Jelke zou waarom komt mij de band, dan kan hij dat mooi nog even uitpakken. En ik wil nog even langs uw eigenheid natuurlijk en de theatertuin om te zien ook daar nog wat van kan. Maar eerst even wachtje op Jelke en de Ben voor de heitendijk cadeautjes. Oh nee. We gaan van de beveiliging op een kastje zetten van Ilda. Dan mag de magneetje aanhouden en dan gaan de laden nemen, zeg maar. Maar nou ben ik het magneetje kwijt. Ja, ik ga wel koffie, ik ga wel water. Maar geen koffiefilters. Potverdikke. Kak, hoe maak dit nou weer? Oh, jij Jelke alweer van waar haast dat nou weer opbargen? Maar gossie. Ik krijg natuurlijk even heel vlug tot hoe is alles een beetje vatzicht, wat netjes maken. Want we ingrid de chaos naar het feestweekend. Ja, dat ding dellen, joh. Oh, ik ben zo'n handlaan, ga ik hem in een laden of zo. Ik ga wel dat een tas leeghellen, dit is op versierde wijn mij hier in mijn lekkers. Oh, jakkers. En geen koffie, hè? Dit is net zo best, dit. Kijk. Oh, magneet. Ik hoop dat jij ergens nog oors een magneet had oors. Nou, dan wordt het geen koffie drinken, maar dan wordt het de vaat nog even inroemen. Hier kan ik nog net echt in de hollen, maar... Een groot verschil. Ik ga de vaatwasser hier om je dekking bij. Die zit net op slot met je magneet. Onmoeilijk. Wat is dit? Is Wat? een Kim wat al vallen? Oeh, dat kan wat al. Wat doet die man? Ja, dus Kun je dat even? Klaarheid van Zaken. Zit erin, Hilda? ja, Verheid hier. wauw.
Wat zo erin zit. Wat is het? Oh, ja. Ozom, Zo? denk ik. Ja, toch? Heid op de wereldbal? Ja, de Mooi, beste man. heid van de wereld. Die is mooi. Ja. Ja. Ik zie helemaal zelf maken zaken. Ja. Wat En mooi vielen? schat. Ja, maar heel erg. Ja, maar dan uit. En pakpapier is ook hartstikke mooi. Een hartje. Wauw, Vooruit. man. Wat zaken maken. Hilda, jij moet... Oh ja. Ja, die was ik ook Maar heel die hier? goed over. Oh, helemaal niks zo. Het is zo wat al. Mijn Ik ben nou al weg. mooi green en het raar. Dat is snel. Ik ben niet iemand in Hilda waar zit. Ik heb net. Nee, maar ik net Sean. Wat gaan we hier? Drinken! Oh, lekker. Lekker. Dit is het 0.0? Ja. Ah, Ildo hout. Ildau houdt van heid. Hij doet dit verven. Oh, wauw man. Een onderzetter. Wat Lekker. leuk. Tje? Levenheid. Een cadeautje krijgt heid van je. Want het is Joert heid today. Een cadeautje en een tuut. Pak het pakje nou maar uit. Dikke tuut van Ildau. Krijg ik nog een tuut aan? Ja. Krijg hij een tuut? Ga je die maken? Wat mooi, Ildau. Die had zaken maken. Oh. Even los. Oeh, gevaarlijk. Zullen we die maar omheen zetten? Tje, Waar waar dat? dat? Wauw. Nou, zij is het nog niet zo. Let mij mijn shim. Niet donker. Oh, wat mooi. Oh, mooi man. Heel mooi, jongens. Nee, hij is even een dikke kroep. Kroepie! Nee, doe net. Ja, hij is een kroepie. Hey, nou, hoe koffie zetten, Jouke? Ja? Maar er is een heel liets obstakeltje. Stakel met een koffie. Ja, want daar heb ik koffiefilters voor nodig. Ja? Maar ik denk dat ik het magneetje in een laadlijn heb. Maar ik oproep je van het spul. Maar nu klinkt het weer in mijn laad. En daar... ik zoek echt de vaatwasser in. Maar dat Ja, maar daar zit geen magneetje op. Nee, maar wel op het spul wat er in de laad had. Oh ja. Maar ik wil wel heel graag koffie. Maar heb je nog meer magneten of zo? Nee, die oren is kwiet. Maar ik ben bang dat ik hem in de lading ga. Maar ik oproep je van die tas. Maar lekker. Oh, nou. Mooi toch? En nou dan? Ja, dan heb ik geen koffie. Dat is het slimste. Die. Nou. Zo, hakken. Ik ga ook wel wat magneten in mijn huisplaats lezen. Oh ja, jij hebt deze nog wel. Ga ik al proberen. Ja, die lietse magneet zal ik al proberen. Maar die hebben het sterker nog. Oh, nou, dan maak ik even naar de Ja, wol. ik weet het wel. Ga ik ze in een normale koek? Oliebal. Suzanne. Oh, dat is wurg, hè? We gaan even op bed. Jawel, die is net van dit. Van Is verheid. Maar schat. Ja, ik zal haar even een waliekoekje aan en dan gaat hij op. Gaat het voor jou? Ja, yes. En wat laat je? Ik ben heel bang dat ik hem erin smieten hier. Sorry, oké? Nou, kan ik koffiefilters pakken. Onderste laag. Ik haal koffie, man. Weet nog na. Koffie en een oliebal. Lekker. Mooie heid, Daniel. Ja, toch? Mooi Ik onderzet. ben eigenlijk een paar zaken, dat is mijn heid. Zal ik je wat vertellen? Had men maar wat makken dan? Men had niks maken. En niks helpen. Ik weet wat mama aan en ons de benzinepomp voor lekkere chocolaatjes verpakken. Misschien krijgen jullie dat echt wel hier. Vast wel. Vast. En dan van die mini-hartjes. Ik hoop dat jullie mensen dat wel. Die vind ik altijd zo lekker. Zo paken dat ik lekker vind, want het is van paak natuurlijk. Nou, ja. Ja? Doen we dat. Goed idee? Bimbi de pomp. En wat zullen we ophalen? Van die hartjes. Altijd erbij en nog iets anders. Ja, we gaan even wat lekkers even paakzaken. Nou, dat is shit, zaken. Deze er nog? Een grote doos. Ja, ik weet welke het bedoeld.
weet het net, ik weet het net. Andere kant misschien? Nou. Maar wat anders betekent zaken? Lekker kaartjes, bloemkes. Als je bent bovenop bollen, zoekelaar. Zo. Is dat wat? Zo. Melk. Zo. Dit is melk. Pakken we die? Ja, die eraan. Ja. Oké. Deze. Voor de allerliefste superpapa. Ja? Lapje. Even lapje erbij. En die. En die. Oh, zie je, er staan nog chocoladesuiker. Maar is het zien? Wat hebben we hier? Oeh. Oh, dit is echt wel leuk. Zullen we die eraan? Ja, dit is een beetje. Ja. Dan we die. Ho, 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 daar gaat er eens. Die erbij zie je het. Kaartje en een... Nou, we hadden toch nog wat voor. Kind deze in de gaten naar ieder. Is dat in de gaten? Je hebt gauw een paar zaken, joh. Ik zag het zo. Dan zie je hoe het er hier binnen nutje. Goedemorgen. Hallo. Hey, vriend heer. Goedemorgen. Paken. Waar is pa? Daar is het de skip. Wat zei je? Daar is hem haar. Oh ja, De allerliefste heid. Speciaal nog een cadeautje was. man, die shirt al Gaat even druk, gaat even druk. Ben hij net vergeten? Nee, maar het moest dan, al wat vlug. Moest al, ja. Maar ik. Had mijn zaak uitzag, jongen, hè? Een zaakje nog een vraag. Ja, wat is dat, vriend? Mike, ik is dit. Mike, ik hier. Chocolaatje. Dan moeten we er eens even in zitten. Dat is een wieken. Oh, die ben ik wel Dat lekker. is wel wat erin zit. Ja, dat is hier op vakantie. Oh, zo is je. Poppenbladjes, hè? White. Ik wil white. White voor de man. En voor de man. White voor de Oh. Nom, nom, nom. Dan lik ik zo'n white. man. Een white. Er zit net zo'n grote wieken in. Nee. Ik doe een bruin. Je begint te varen. Nou, bedankt. Alsjeblieft. Nou, maar even de waan, denk ik. Gewoon maar even de waan. Oh ja, steert ik nou wat op elkaar. Uit en paar. Het zwarte kruidje is de zaken. En... Hildo. Nou jongens, wij pielen hier nog even verder. Misschien dat we vanmiddag nog naar de Jetty gaan, maar we even zien. Het was een schitterend weekend. Wel heel vol van goeie, maar ja, we hadden een leuk feestweekend, hoor, net zaken. Ja. Ik zal zien dat ik erin aan een beetje zaken hier krijg. Of dat we dat doen in de douche nog. Ja, nee, dat niet. Hey jongens, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill app te downloaden voor de tablet of telefoon. Tot night, vlog!